Musica is een kunstenorganisatie die uitnodigt om op een heel bewuste en avontuurlijke manier om te gaan met klank en met de muziek van vroeger en vandaag. We hebben een heel brede waaier van activiteiten waarmee we ons richten naar mensen van alle leeftijden en elke achtergrond. En daarin proberen we mensen niet alleen luisterend te laten ontdekken wat muziek kan zijn, maar hen ook aan te sporen om actief te musiceren, om zelf te creëren. Met de start van een nieuw schooljaar begint in september hier ook een nieuwe editie van de Musica-klassen, waarbij scholen uit heel Vlaanderen hier over de vloer komen om te werken rond klank en muziek. En we hebben ook heel wat nieuwe projecten in de steiger staan met partners in Vlaanderen, Concertgebouw in Brugge, de Singel in Antwerpen, maar ook hier in Limburg het nieuwe C-tact-netwerk, waarmee wij een klein creatiefestival organiseren hier in Dommelhof eind september. Afgelopen jaren hebben wij enkele van onze meest bekende projecten grondig vernieuwd. Babelut Festival werd een Babelut Parcours en de jaarlijkse Dag Oude Muziek in Aldenbize werd Albanova. En we zijn niet alleen heel erg blij met de artistieke vernieuwing die we daar hebben gebracht, maar ook met het nieuwe publiek dat we daarmee bereiken en dat steeds beter de weg vindt naar onze organisatie. Limburg heeft mooie open ruimte en infrastructuur en daar maken we dankbaar gebruik van. Hier in Klankenbos bijvoorbeeld, de grootste Europese klankkunstcollectie in open lucht. Maar als u mij vraagt wat onze belangrijkste inspiratiebron is, dan zijn het in Limburg vooral de mensen. We hebben unieke samenwerkingen met partners uit onderwijs, welzijn en de brede cultuursector. En het zijn die samenwerkingen die we graag in de toekomst willen versterken en verdiepen.